Die folgende Geschichte von Nats Ohme, er heißt eigentlich Eli Markus, spielt zwar vor 100 Jahren, sie könnte sich aber auch heute zutragen. Denn dass einer weggeht, nach Jahren wiederkommt und denkt, er würde alles so erleben, wie es früher war, so etwas kann auch heute jemand passieren. Und ebenfalls, dat er sich dann verärgert. Er was een verstorben Kind. Seine Eltern had er gar nicht geskannt. Goede Lüde nam den kleinen Tonius to sich. Sie dein ja auch ein gut Werk. Und da was sie denn op begraute Wöstens. Ich kreeg auch satt zu eten. Mit de trühen Moderaugen der Falten, weil sich über so kleine Menschenplatten leuchtet. Tonius was ein Sturen Jungen. Es Drieleiper muss er all gehöden und abends noch een half Scherpel Kartoffel uit de schelle jagen. Ik kwam uit de Schule. Da kon hij al voor 2 man arbeiten, men ook eten. Bloß reageerde er als een olm. Lohn kreeg hij niet. Mijn grote wüsten sollen hem ja in Tuch. Dat was ook dan nog. Ja, zo leefde hij zijn dagen heen. En hij wusste meinde ook gar niet dat het anders zien kon. Als Tonius so 26 Jahre alt was, kregen sie Inkwartierung auf Grote Wüstenshof. Onze Tonius ging de Soldaten nicht von der Seite. Da was een Gefreiten, Franz Liegendeel, der was uit de Kohlengegend, uit Stiepel doch hier an der Ruhr denn. Den hatte Tonius ganz besonders in sein Herz geschlossen. Franz und Tonius waren bolle dicke Freunde, een Kopf und een Herd. Als die Inkwartierung afrikte, moest Tonius het zijn Freund in de Hand verspreken dat hij hem diesen Herbst, wenn hij von den Soldaten loskwam, besuchen soll. Tonius hol ook zijn verspreken. Oh, wat mocht hij Augen, als er in de Ruhrgegend kwam. De Kohlenberge, de kleinigen Hauchöfen und de warngrauten Fabriken keek hij stumm verwundert an. Und dann erst das ganze Leben und Trieben, dat was ganz anders ist auf den stillen Münsterländschen Bauernhof. Tonius zag op eenmaal dat leven van een ganz andere Seite an. Hij bleef lange over de tijd da. Und es een brief van Grote Wüstens kwam hij zelf maken dat hij nu weer naar huis kwam. Dat land moest ummaakt werden. Da schreef hij Tante Pede terug. Es gefällt mich hier so gut. Ich tun ganz hier bleiben. Mit Gruß Tonius. Hij had ook een Zuchtblaster, wat hem vast soll. Eine Wiedefrau. Eine wietlüftige Verwandte von seinem Freund Franz, die hatte ein gut Auge auf Tonius schmieden. Sie was ja wohl ein paar Monate älter als er, aber sie was noch gut instande und hatte einen schuldenfrieden Gotten, dichte wie Stiefel. Sie muss das fliehen tun, ihm kommt das nicht von der Hand. Wolle, wasen sie Mann und Frau. Das junge Paar, Tonius und Katrin, lebten ganz glücklich da oben. Er hatte seine gute Aufpassung, sein schön Essen und Trinken und mit Geld hatte ihm auch nicht knapp. Er war ja auch just nicht verwöhnt. Die Arbeit ging dem Mensch so von der Hand. Er hatte den besten Roggen und die dicksten Kartoffeln und Kabusköpfe 2 Stunden in der Runde. So was Tonius nu al riekelijk 6 Jahre in de lange Riege. Hij wou geen einzig Mal wie in het Münsterland komen. Brieven had hij ook niet van Grote Wüstens gekregen. Zo woonde schrift niet gerne, dat is te omständlich. Het war Herbst. De meeste Arbeit was boeten. Nu keurde Tonius abends bij een kumpje Kaffee altijd met zijn vrouw van zijn leven drieben op Grote Wüstens Hof. Hij was so lurig, just als wenn de Blagenheim wegkriegt. Seine Frau, die Katze nicht, merkte den Broden. Eines Abends sagt sie zu ihm, Tonius, ich will dir was sagen. Mir durch, wenn ich dir einen duftigen Rucksack schnüre und du führst es Montag auf dem Tietgen in Münsterland. Das ist eine kleine Veränderung für die. Nu was Tonius ganz ehrlich, es ein Hohn, wat ein Bielewurm gefunden het. Wat kreeg hij in Spraakwater? Dat wil ik zeggen, vond ik aan. Da hast du einen guten Infall, hat Katrin. Eins sag ich dir aber, im Vorhut. Mindestens 14 Tage auf 3 Wochen blieb ich weg. Ja, wat zult die Grote Wüstens een Auge maken? Da steht al alle Butterpütte los.
Ich schrieb erst gar nicht, dass die komme. Oh Herr, der fällt für Plaisir um den Buckel. Der Montag kwam. Fien uitstaffiert in zijn zondagstuurhokken met zijn vrouw naar de Isarbaan. Onderwegens had het weer wanendrok. Dus dat is streng, zag je. Die olle Kleikamp, die schrijver begraute wissend. Wat deed ik onneuzel met mij vreit? Een half dutzend zelfgestichte hozensokken, die stopte mij voor het sto. En dan moet ik maar voort op die holzgemaakte padkeper aangaan. Die Frau hat immer so schöne Mettwürste in Wien hangen. Die sollt wohl geschlachtet haben. Und dann fällt ein paar Reck für mich auf. Oh Herr, ja, und das Niederwipp auf diesen Kampersschröer, das soll wohl auch machen, wenn ihr mich sieht. Die holt immer ein Krautstück auf mich. Ach, am meisten freit mich aber ob Franz Ohm, Krautwürstens Bruder. Ich soll nun ja wohl die meiste Zeit an Tät für sitzen und sie Piepken rauchen. Sie kam op den Bahnhof. Tonio stieg in Zug und zag seine Frau adjus. De tijd vergon ken ik. Als hij de eerste Westfälschen Boerenhüser zag, wordt hem ganz eigen umteert. Aber bevor ich jou wieder vertelle von Tonius und seine Heimkehr und was da alle passiert ist, mag wir doch eens ein Päuschen mit Musik. De Isarbaan, die was also überstehen. Und nun muss unser Tonius noch ein Stündchen in de Boerschaft laufen. Hier kann all die Haupen ekbam sein, weil wüstens Hof steht. Das hoch hier op mal eine Schobherde auf de Stoppeln gaan. De Schreiber stond mit den Rügen noch im Tau und was an Schreiber für böten. Tonius schock op den Tau, schlug ihm auf de Schule und sagt, hier, guten Tag, Kleikamp. Der Schreiber drehte sich und schnaute ihm an. Und die Rühe, die blickte ihm wohl bieten. Da sagt Tonius, dass es ein Fremdenschreiber war. Er frug noch Kleikamp. Und der Mann sagt ganz gut, ja, den tut der Terne nicht mehr weh. Der ist all 3 Jahre bei der Kraut Armee. Tonius jong, nu sliepst jetzt vor dann. Bolle stond hij verwustens Hof. Da kwam Rühen door de Hege te blikken. Tonius riep, Amiken. Men dat bietske dier wohl hem in de bukse pakken. Ami was het niet. Tonius jong door de dele in de keuken. Da stond die Meeske grote Wüstens, hatte die Mauens in de Höchte strepelt und was an Brautknäden. Die Frau, was ja in de Tita Tönjes nicht sein hatte, war nur nenegon, sodat ze Tönjes ganz fremd vorkwam. Hij zag ganz ehrlich und freundlich, guten Tag in Tus. Da krieskede der Frau op, alle guten Geister, Tollius, ach, bist du dat? Ah, was hast du mir in Schrecken gejacht? Ich gebe es ne Rüske. Tonius zag ganz bezwijkt, dat deut mir leid. Ja, und ich muss auch ein Kompliment von Katrin bestellen und ich will es sein, ob wir noch alle gesund und munter sind. Ah, dat wohl, sagte Meeske. Ja, noch wenn ich mit dat Brautbrot sind, dann will ich die Butter machen. Mein Mann ist noch menschensierend. Ich will es Lust haben, wo der Rogen an Pries ist. Wanneer du vandaag noch hier bliebst, hast du ihm ja wohl noch durch sein kriegen. Wohl, sagt Tonius Lempen.
Wanneer je niks te geren hebt, dan blijf ik geen paar dagen hier. Als je toch geren hebt, wat een dom kuren, zegt de meeske. We hebben ook morgen de deskmachine gekregen en alle handen vol te doen hebt. Dus dat is wel niet in wegstaan. God bewaren, zeg je. Ik moet je ook eens binnen Novas aangaan. Die padcampers wil ik ook eens een goedendag zeggen. Die padcampers is hier nog een tante van mij. Den weg kan ze die met spaan, zegt de meeske. Die bakt geen pankokens meer. Die is al lange warm toedekt. En hij supt is niet tieke. Zo, zegt Tonjes bedruifd. Wat ik in zo'n paar jurken verändern kan. Ja, dan zal Frans Eumeboel ook uit de tijd gaan zien. Oh, hè, zegt de vrouw. Die was ja al lange op de schrijverie. Die versliet geen school meer. Hij het stuurket en stuurket. Nu is hij am besten dran. De meeske wiskerde zich de vuisten aan de blauwe sliepen af, sneed een paar bruggen van stoeten en legde het voor hem op een disk. En dan steeg ze in de keller en bracht hem een paar schieven mupkenbrood. Dat was al funnig uitwassen. Tonjes beet in zijn boterham. Hij kon dat druge brood niet geronnen knoeven. Hij vroeg de meeske gans aardig of de wel een kumpken koffie wil. Dat wie leed, zegt ze. Ik heb geen kolenstoon. En dat vuur is uit. Drink je nog een slijf water aan de put. Dat geeft klare ogen. Mijn man had een sleutel in de tasje, dus dat ik die in allen kloren halen. Het is dankenswaard, zegt Tonius Lempen. Maakt je geen omstenden. Oh, dat is toch wel beter, zegt ze. Maar het zo als in de last. Morgen kreeg ik de witnaierske. Die bleef 8 dagen hier. Ik moet voor dat vriendenbedden op de opkamer nog brood maken. Op de merk is er geen verloot op. Nou, een slag, Tonjes. Ze ging weg. Daar zat Tonjes nu alleen in de wietluftige keuken. Het was hem geen smote. Wanneer zich niet schaneerde, wil hij hem luisteren, standepik nog hoes en vuurt. De meeske laat hem zitten en zitten. Hij ging eens op de delen en bekeek zich de koodieren en zwienen. Dan hoorde hij de meeske schedden. Ze hadden druk met de macht. Maar net zo al genoeg te werden, dan komt me ook nog 1000 stooien weg over een hals. Mijn man zal wel kijken wanneer den Hans worst zuurt. Grote omstenden maak ik niet met hem. Hij kan zich vernomen met merkzoeken doen. Hij hult dwars van kort gebed en lange net met worst. Tonjes hadden genoeg. Hij ging over de delen van het hof en keek zich gar niet meer om. Op mal hoorde hij Tonjes roepen en zocht een snieder kampersreude op zich toetreden. Tonjes, alle fleumen, kreide hij. Bist doet of is het een spook? Alle jongen, nu komt ze wel voorts met. Oh, wat zal mijn liefheid zich vrijen en te blagen, wat zal te kijken, wenn ik die brengen? Tonjes schonk met hem. Dat geit schonk hem op. Liebheid gaf zich voort aan kartoffelpankoken bakken en de mansluiden vertelden zich wat bij een kroos beer. Dus niet laat Tonjes ook niet weg. Hij moest de nacht doorblijven. Den anderen morgen vroeg gaf zich onze held op de pad. De Isarbahn bracht hem gauw in de bergische gegend. Als hij zijn huis, den Gorn en de Ländereien wie voor zich liggen zag, kreeg hij luk dat bier wel beulen. Hij schämde zich voor Katrin. Hij klinkte de huisdeur los. Da kwam hem zijn vrouw voorts vriendelijk in de meut. Tonjes, het is goed dat du er weer bent. Het was mir ook zo stil en zo eigen ohne die. Dan nam hij zijn wief in de arm en zag. Katrin, du bist apart de beste en de klügste vrouw. En ik hou ook niet zo bolle weer van die. Wees de vrouw? Ik heb me verrekend. Maar een kloek hoorn ligt ook eens in de nieren.